Noem het gerust een flitsbezoek van de koning. Maar bij bakkerijproducent Zeelandia zijn ze ermee in hun nopjes. Het is, laten we zeggen, voor de viering van ons 125-jarige bestaan dit jaar is dat, laten we zeggen, niet de kers, maar de kroon op de taart. En wat zit er verder in deze Zeeland nu? Vlissingen is klaar met toenemende drugsoverlast en een vertrouwd filmfestival in een nieuw jasje. Goedenavond. Het is een kroon op het jubileumjaar van de Koninklijke Zeelandia Groep in Zierikzee. Vanwege het 125-jarig bestaan van de producent van bakkerijproducten bracht koning Willem-Alexander een bezoek aan het hoofdkantoor. In 1,5 uur tijd werd hij vanmiddag door de geschiedenis van het bedrijf geleid en sprak er met medewerkers. Koning Willem-Alexander werd bij aankomst in Zierikzee welkom geheten door loco-burgemeester Jacqueline van Burg, gedeputeerde Harry van der Maas en de Zeeuwse kamerheer van de koning. Goedemiddag. En door de trotse directeur van Zeelandia. Ja, wij zijn daar gewoon ook heel erg van onder de indruk dat ons dit mag overkomen. Want dit is natuurlijk niet voor heel veel bedrijven weggelegd, dit soort bezoeken. De koning kreeg een rondleiding door de fabriek en sprak met een aantal medewerkers. En dat doen jullie hier vanuit Zeelandia, die onderzoek? Wel heel leuk, zeg maar, diepgaande vragen waar je dan antwoord op kon geven. Wel leuk. Ja, het begint ook wel een beetje spannend, maar het is gewoon een hele open persoonlijkheid. En het was gewoon goed te doen, zeg maar, dat gesprek. Zeelandia sluit met dit koninklijk bezoek een feestelijk jubileumjaar af. Dit is wel, het is, laten we zeggen, voor de viering van ons 125-jarige bestaan dit jaar is dat, laten we zeggen, niet de kers, maar de kroon op de taart. En natuurlijk kon op dit koninklijk bezoek een oranje jubileumtaart niet ontbreken. De koning mocht er de laatste hand aan leggen. Klaar. En iemand die ook bij dat bezoek was namens ons is Erik Holm. Ja, Erik, jij bent daar nu nog even. Kon iedereen de koning een beetje goed zien daar? Nou, het was druk, maar niet te druk. Dus iedereen kreeg wel de gelegenheid om naar hem te kijken en om wat foto's te nemen. Het was vooral een relaxed bezoek. De koning zag er ontspannen uit. Hij nam ook de tijd om met een aantal medewerkers uitgebreid in gesprek te gaan. Had zich ook volgens mij degelijk goed voorbereid op de onderwerpen waar het over ging. Dus ik denk dat hij, toen hij hier is weggegaan, wel een goed beeld heeft gekregen van wat voor bedrijf Zeelandia is. Dus de organisatie die kan tevreden terugkijken op dit bezoek. Ja, behalve het jubileumjaar, 125 jaar. Wat is nog meer de reden eigenlijk voor het bezoek van de koning vandaag? Nou ja, je noemt het al, 125 jaar een familiebedrijf. En dat is gewoon heel erg bijzonder voor bedrijven van deze statuur. Het is een heel grote international en dan toch gewoon een familiebedrijf blijven. Dat is bijzonder. Daarnaast, in 1950 hebben ze het predicaat koninklijk gekregen. En ja, je ziet ze hier achter me. In 1993, toenmalige koningin Beatrix heeft ook al een keer een bezoek gebracht aan Zeelandia. Dus er is volgens mij wel degelijk een band tussen het koninklijk huis en dit bedrijf. Ja, jij staat in de ruimte van de tentoonstelling, hè, waar de koning ook doorheen is geleid. Waar bestond het programma nog verder uit? Hij werd om 1:03 werd hij dus ontvangen door een aantal prominente lokale politici, waaronder de loco-burgemeester en de loco-commissaris van de koning. Daarna kreeg hij een toespraak van de huidige directeur Frans van Luik. Toen heeft hij inderdaad een korte rondleiding gekregen door deze expositie, 125 jaar Zeelandia. Waarna hij dus met een aantal medewerkers over verschillende onderwerpen heeft gesproken. Zoals bijvoorbeeld internationalisering, veiligheid en personeel. En ja, als kers op de taart, maar in dit geval als kroon op de taart, mocht hij dus ook de jubileumtaart mocht hij decoreren aan de hand van een kroontje. En wat dan heel speciaal is, hij heeft ook nog een stukje geproefd. Dus en om 4:30 was het bezoek ten einde. Dus met recht een bliksembezoek. Erik Holm, dankjewel. Naaktlopers, agressie en mensen die in een psychose lijken te zitten. De afgelopen week gingen er meerdere filmpjes op sociale media rond van opmerkelijke situaties in Vlissingen.
Beelden die zorgen voor onrust, maar ook voor een gevoel van onveiligheid. Het bedreigen van passanten. Poedelnaakt over straat. En iemand die volledig de weg kwijt is. De beelden zijn confronterend. Midden in de stad, vol in het zicht. Een groep gebruikers zorgt voor steeds meer overlast in de binnenstad van Vlissingen. Ja, we zien een enorme toename van mensen met verward gedrag. En dat gaat alle kanten op. En vroeger was dat alleen 's avonds als het donker is, maar nu is het gewoon ook op klaarlichte dag. En het is er niet één, maar het zijn er veel meer. Ook de gemeente ziet dat het aantal gevallen snel toeneemt. Al maanden werken ze samen met de winkeliersvereniging om de problemen op te lossen. Maar dat blijkt lastig. De politie geeft ook aan en we kunnen ze oppakken en ze een paar uur vasthouden. Maar als iemand zelf geen zorg wil, dan kun je niet zoveel. Toch gaat de winkeliersvereniging kijken of er binnen de regels meer mogelijk is. In een woning in Rilland is vannacht een dode man gevonden. De man is onder verdachte omstandigheden aangetroffen, omdat in het huis ook een wietkwekerij zat. De hulpdiensten werden rond 3 uur vannacht gewaarschuwd, omdat iemand de man had zien neervallen en hij buiten bewustzijn was geraakt. Reanimatie mocht niet meer baten en bij het doorzoeken van de woning troffen agenten later ook de wietkwekerij aan. De A58 is vanaf vanavond 9 uur in de richting van Bergen-op-Zoom afgesloten tussen Arnhem-Muiden en knooppunt Stellenplas. Op dit stuk van de snelweg wordt het asfalt vernieuwd. Ook wordt de berm verlaagd zodat water beter weg kan lopen. Het verkeer wordt omgeleid. De weg gaat maandagmorgen om 5 uur weer open. De komende weekenden volgen er nog meer afsluitingen in Zeeland. Vlissingen maakt zich op voor de 27e editie van het festival Film by the Sea. Ja, de ontvangsthal is al versierd. De laatste posters die worden nog opgehangen. De bewegwijzering die hangt en de rode loper wordt nog even bijgesneden. En de buitenboel die wordt nog even gecheckt. En dan kan het filmfestival toch echt beginnen. En iemand die er al heel lang bij is namens ons is Anke Tannihattu. Ja, jij volgt dat festival al jaren. Ja. Het was altijd een nauwe samenwerking tussen Film by the Sea en Cinecity. Die laatste is overgenomen door Pathé. Ja. Wat voor gevolgen heeft dat voor een filmfestival? Op het oog is er niks veranderd. Hè? Het is nog steeds een gala-opening vanavond. Er worden nog steeds meer dan 100 internationale films vertoond. De boekverfilmingen zijn er nog. Er worden prijzen uitgereikt, er zijn talkshows. En toch is het volgens festivaldirecteur Jan Doense het festival van de grote veranderingen. Alles is anders dit festival, behalve dat er films draaien, zou ik bijna zeggen. Nee, het is echt een jaar van hele grote veranderingen. Het heeft allereerst natuurlijk te maken met het feit dat eind vorig jaar Cinecity overgenomen is door Pathé. Ja, dat betekent gewoon achter de schermen grote veranderingen, ook voor ons. Wij gaan veel meer gebruik maken van de inzet van vrijwilligers. Dat is een beetje de policy globaal van Pathé. Dat ze zeggen, we maken een deal, hier heb je de bioscoop 10 dagen lang. Ga je gang, weet je wel. En dat is lastig voor ons, want het personeel van voorheen Cinecity was natuurlijk door de wol geverfd. Die kennen dat festival en er was een soort machine die min of meer automatisch ging lopen als het festival eraan kwam. Dat gaan we vreselijk missen. En het is ook een kwestie van geld, want ja, ik bedoel, het is een bekend praatje, maar alles is zo ontzettend duur geworden. Wij hebben ook weer hele, toch ingrijpende beslissingen moeten nemen om het festival door te kunnen laten gaan in zijn huidige vorm. En dat ga je echt wel zien, denk ik. Want bijvoorbeeld de bekende tent voor het Cinecafé, dat wordt een groot terras. Dus jammer, maar het kon niet anders. Maar wij willen gewoon heel graag een festival van 10 dagen blijven organiseren. En als je kijkt naar de andere grote festivals, Nederlands Filmfestival, IFFR, ze zijn allemaal korter geworden. En wij denken gewoon, het loopt gewoon hartstikke goed bij ons, die 10 dagen. We moeten alles op alles zetten om gewoon 10 dagen lang dat festival te kunnen laten plaatsvinden. En dat is gelukt. Anke, begrijp ik hier nou een beetje uit dat dit na het Zeeland Nazomerfestival weer een festival is dat alle zeilen bij moet zetten om overeind te blijven? Ja, dat is het dus. Het is het zoveelste festival wat het weer zometeen moet gaan hebben van al die trouwe vrijwilligers die dat festival zo'n warm hart toedragen. En in dit geval zijn dat heel veel Vlissingers die trots zijn op het festival, trots zijn op hun stad. Dus het is te hopen dat deze formule gaat werken. Ja, is hoop dan ook wel niet wellicht toevallig ook het thema van dit jaar? Ja, dat zou je denken. #hoop, dat zie je bij heel veel films, zie je dat ook staan. Het is eigenlijk een eerbetoon aan Jan Terlouw. Die zou eigenlijk dit jaar te gast zijn op het festival. Maar is helaas overleden. Maar die zei van, in deze hectische tijden, als je geen hoop meer hebt, dan ben je niks meer. Dus dat is een hele mooie boodschap. Kijk, dankjewel, Anke.
50 jaar lang op dezelfde plek werken. Het is niet voor heel veel mensen weggelegd. Maar wel voor juf Janet, die al sinds 1975 kleuterjuf is in Krabbendijken. Uitslapen was geen optie in Krabbendijken deze ochtend. Alle kinderen van basisschool De Zevensprong kregen de opdracht om zoveel mogelijk lawaai te maken voor hun juf Jeannette. En die boodschap is doorgekomen. Sinds haar 19e geeft ze les in dit klaslokaal. Maar het scheelde niet veel of haar leven was heel anders gelopen. Nou, eigenlijk wilde ik vroeger politieagent worden. Maar ik zeg wel eens gekscherend, oh, dat ben ik eigenlijk nu ook nog wel een beetje. En eerlijk is eerlijk, de leerlingen zijn dol op haar, maar ze heeft ook wel eens weg van een politieagent. Soms kon ze wel streng zijn. We moesten daar alles doen op haar manier. Soms dan was ze wel een beetje streng, dat je wel een beetje dacht van hoe. Het is natuurlijk ook belangrijk om die kleuters onder de duim te houden. Net zo belangrijk als plezier houden in je werk. Maar hoe doe je dat nou? Gewoon blijven ademen. Nee hoor, gewoon positief in het leven staan. En ja, wat je leuk vindt, gewoon doen. En ze is 69 jaar oud en nog lang niet van plan om te stoppen, want ze wil nog een paar jaartjes doorgaan. Het was een wisselvallige dag met zon, regen, met ook wat stevigere exemplaren daartussen bij een stevige zuidwestenwind. Morgen dan blijft die regenkans met ook kans op onweer. Tussendoor laat de zon zich zo nu en dan ook nog even zien. Bij maximaal 19 graden, bij nog steeds een stevige zuidwester. De rest van het weekend iets droger, maar begin volgende week ronduit onstuimig met regen, veel wind en ook kans op zware windstoten. Ja, tot slot dan nog even dit, want het lijkt nog ver weg, maar ondertussen is het ook nog maar 6 weken voordat we weer naar de stembus mogen voor de Tweede Kamerverkiezingen. En met het oog daarop willen wij graag weten wat jij belangrijk vindt. Het helpt ons, de andere regionale omroepen en de NOS nog beter om te berichten wat jij dan belangrijk vindt in deze campagnetijd. En die enquête is natuurlijk terug te vinden bij ons online, op onze site en in de app. En tot zover ook deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.